Nu stappen ze nog door de Frieske Grijden, maar oer een jel hier willen Titus Vocht en Jochem van der Woude de Kilimanjaro op. Tegerre met Freu en Ilke zullen ze de haast 6000 meter hoge berg in Tanzania beklimmen. Dat doen ze om omtinken te vregen voor Alzheimer. Ja, dat is een hele hoge berg. Toen we dat idee opperden, wisten we geen eens hoe hoog die was. Maar het is een fantastisch iets. Wij gaan ons voorbereiden. Aankomend weekend zitten wij in Oostenrijk. Gaan we hoogtetrainingen pakken. Onder andere met Karsten Nienhuis. Nou, met name conditie opbouwen, dat is heel belangrijk. Een stukje krachttraining. Kilometers maken. Met gewichtvesten om. De Treije Malje willen bij de acties zo volle mogelijk yield opheljen voor stichting Ik Ben Wil. Wil wie de mem van Titus. Zij verstoor vorig hier on Alzheimer. Zij wie het gezicht van de lokale campagne Ik Ben Wil. Daarin waard mij foto's en verhalen omtinken vregen voor de ziekte en yield inzamelen. Dat heeft me heel erg aangegrepen, zeg maar. Ik wil me graag inzetten samen met het hele team wat erachter staat voor lokale projecten van Alzheimer. Het is bijzonder om iets te kunnen doen met het platform wat we hebben voor mensen die dat zelf niet meer kunnen. Het is voor Titus dus een doel dat hem naai aan het het leidt. Jochem en Ilke koenen Titus zien hem echt goed en willen haar maar al te graag inzetten. Geen berg is voor het trijetal te heeg. Toch gaat de tocht nog heel wat voeten in de Ierde. Nou, uiteindelijk gaan we dan met z'n drieën, Titus, Ilke en ik. En naast ons gaat een compleet team van Sherpa's mee, met kok, arts, fysiotherapeut, noem maar op, dragers. Er moet toch het een en ander aan tenten en voedsel mee die berg op. Dagelijks hebben we zo'n 3 liter water nodig. Dat kunnen we zelf niet meenemen, dus dat wordt allemaal van ons naar boven toe gebracht. Ik denk dat onze grootste tegenstander eigenlijk de hoogte gaat worden en dan met name de ijle lucht. Conditioneel zijn we er straks klaar voor. Maar wat we daar op hoogte tegen gaan komen, dat weten we nog niet. De Malje rissen haar in elk geval zo goed mogelijk taan. Om alvast te wennen onder kelt in de bergen, zullen de Malje haar zelfs opsluiten in een koolcel. We houden alle 3 wel van extreme en we gaan de uitdaging niet uit de weg. En ik denk dat het een fantastisch project is om zeker op die berg, op die top te staan. Zijn we allemaal op dat moment een stukje dichter bij mijn moeder. En de Kilimanjaro, het is een prachtige mooie berg.